Ik ben in toppen. Ik ben in toppen. Ik ben in toppen. Ja. Ik ben weer. Een passie is iets wat je doet en betrekking heeft op het hart. Een handeling waar je ontzettend veel van houdt. Dus vandaar. Bovendien vind ik ook dat we veel te veel en veel te gemakkelijk negatieve feedback geven. Iedereen zit altijd klaar met negatieve feedback. En springen, 3 keer. Ja. Ja. Bring back, oh bring back my body to me, to me, to me. Alright. Mensen. Beetje schouw. Kom met de kast. Zo. De pot op. Kom met je schouw. Goed zo. Kom terug. Kom uit die schouw. Kom met de schouw. Kom met de schouw. Kom met de schouw.